Welkom bij Pelemaas TV. Sinds zondag zijn op de 3 belangrijkste rotondes van de invalswegen van Venray nieuwe kunstwerken geplaatst. De beelden zijn ontstaan door het werk van vele Venrayse handen. Zondag net na de middag stond het beeld van de heilige Oda op de rotonde van de Leunseweg Zuidsingel nog netjes ingepakt. Ondertussen werd in de Leeuwstraat het Venray Bloeithuis geopend, waar ook het startschot klonk voor de manifestatie Mindmap. Kijk, we hebben in Venray met een aantal taskforces aan het werk gehad. Die taskforces hebben op verschillende fronts gekeken hoe kunnen we nou Venray beter naar buiten brengen. Is dat als kunst- en cultuuruitingen hebben we daarvoor vooral gezien als belangrijkste uitingspunt. En natuurlijk die psychiatrie. Nou, in Mindmap zijn die twee samengekomen. Er zijn routes, wandelroutes, fietsroutes. Die gaan we ook nog onthullen op 25 mei aanstaande. En dan gaan we al die routes waarbij aan de ene kant je kunt wandelen, kunst kunt bekijken, cultuur kunt bekijken. Allerlei dingen kunt leren over Venray, over de historie in Venray kun je dan komen bekijken. En dat is gewoon geweldig dat dat kan. Daarna werd met het nodige ceremonieel in de vorm van gezangen en een gedicht de onthulling van het rotondebeeld ingezet. En wat de rest aangaat, dat alles zal volgen. Jij bent het die het doet. Dank u wel. Ik hou van met hart en met ziel. In ons nooit zie ik dus, in de pilstad in huis, bijna nooit in bij mij nummer 1. Speciaal voor de onthulling werd het verkeer op de wegen naar de rotonde enkele minuten stilgezet. En helemaal als gepland ging het niet. Maar uiteindelijk was er weer een stukje Venray Bloeit te zien. Alweer een stukje Venray Bloeit, alweer een stap die we gezet hebben naar het uitrollen van het Venrays gedachtegoed. De kunst, cultuur en de psychiatrie, de verbinding daarvan, waar we nu weer een uiting van onthuld hebben. Maar zoals gezegd gaat het verder dan alleen beelden op rotondes. De kunst op de rotondes is een onderdeel van Mindmap en is een participatieproject geweest. Kunsteducatie, participatie. Er zijn scholieren bij betrokken geweest. Er zijn ouderen bij betrokken geweest. Die hebben werken gemaakt. Heel veel vrijwilligers hebben de beelden geholpen de beelden tot stand te brengen. Maar is een onderdeel van de hele manifestatie Mindmap die nog veel meer projecten in zich heeft. En daarover zullen we binnenkort veel meer horen. De zojuist onthulde beeltenis van Sint Oda is één van de 3 beelden die even zoveel Venrayse rotondes sieren. Op de rotonde Beekweg Noordsingel staat een soortgelijk beeld van Sint Anna, getooid met gebreide appels. En op de rotonde aan de Maasheeseweg een van Sint Servatius met sleutels. De beelden zijn gemaakt door meer dan 1000 handen. Daarmee wordt gedoeld op het feit dat leerlingen van het Rijland College de sculpturen maakten, Venrayse vrouwen de appels breiden en basisschoolleerlingen de kleurige vogeltjes maakten. Ondanks dat vragen de bedenkers van dit alles de hulp van nog meer Venraynaren, die als vrijwilliger enkele uurtjes per 2 weken ingezet kunnen worden. Ja, we hebben natuurlijk, als je dit soort dingen gaat presenteren, dan heb je daar een verhaal bij nodig. Je weet misschien zelf ook wel, als je een rondje loopt door het Odapark en je hebt niet dat verhaal erbij, is het lang niet zo leuk als wanneer je dat verhaal er wel bij hebt. Nu hebben die vrijwilligers nodig om op diverse punten te staan, een verhaal te doen bij de diverse zaken die daar plaatsvinden. En dan is het gewoon, dan geeft dat nou net dat beetje extra aan die psychiatrie, aan die kunst, wat je nodig hebt om het echt tot uiting te brengen. Verbale ondersteuning dus? Verbale ondersteuning met name. Smile Landweert is een burgerinitiatief dat 1,5 jaar geleden is opgericht. Inmiddels zijn de wegen aangepast en stelde de gemeente voor om het verkeer op een andere manier aan te pakken. Goed gedrag wordt beloond. Nou, we zijn 1,5 jaar geleden wij begonnen met een organisatie op Landweert het goede gedrag te belonen. Vorig jaar hebben we een verkeersmarkt gehouden in Landweert en dit jaar willen we het groter aanpakken. Dus we hebben dit jaar gekozen voor het Schouwburgplein. Smile Landweert is een burgerinitiatief dat 1,5 jaar geleden is opgericht.
De wegen zijn aangepast en de gemeente stelde voor om het verkeer op een andere manier aan te pakken. Goed gedrag wordt beloond. Wij gaan de straat op, wij gaan de mensen belonen voor het goede gedrag, geven cadeautjes weg dat ze het goede gedrag handhaven. En zo proberen wij de mensen in de wijk er bewust van te worden van als je je goed gedraagt in het verkeer, dan heeft iedereen er wat aan. De groep heeft een eigen beloningssysteem. Door middel van kleine presentjes, wat eigenlijk ook wel te maken heeft weer met het verkeer. Lichtgevende producten, ja, noem maar op, toeters en bellen voor op de fiets of in de auto. Smile Landweert bestaat uit 8 mensen. 2 van hen hebben de verkeersmarkt opgezet en vervolgens de rest erbij betrokken. Er is bewust gekozen voor deze vorm. Omdat dadelijk andere wijken en dorpen hiermee ook aan de slag moeten. En dat is een olievlek over de gemeente gaat. En daarom dat wij nou ook hiervoor gekozen hebben. Het is gekozen voor de vorm als markt om mensen toch nadrukkelijker het inzicht te geven in verkeersveiligheid. We zitten gewoon in een veranderende wereld. Mensen hebben ook, het is belangrijk dat mensen ook zichzelf gaan kijken naar verkeersveiligheid. En door ze erop te wijzen, doordat ze hier kunnen kijken bij de stand van Veilig Verkeer Nederland, dat ze een stukje verderop kunnen kijken naar een aantal verkeerssituaties en ook zelf een remtest kunnen doen. Dan kun je dus echt proefondervindelijk zien van op welk moment je moet remmen, hoe hard je kunt rijden en dan toch nog op tijd stilstaan. Door het op die manier te doen leg je de verantwoordelijkheid weer wat terug bij de mensen waar die ook thuis hoort. Op de markt stond een vrachtauto met een dode hoeksituatie. Een ANWB remsimulator, Veilig Verkeer Nederland, de politie en enkele andere deelnemers. In het project is een rol weggelegd voor het regionaal orgaan Verkeersveiligheid Limburg en de gemeente. Ja, wij zijn eigenlijk alleen maar facilitator. Wij hebben het stukje in veilige buurten. Van daaruit is Smile Landweert opgekomen. En wij geven de ruimte voor dat initiatief om zelf die verkeersveiligheid in Landweert en nu dus ook wat breder in heel Venray uit te rollen. Nou, facilitator is dat wij hier de ruimte beschikbaar stellen. Dat we ook de ruimte geven in de zin van er mogen wel andere dingen als dat je normaal gesproken mag doen. We zijn niet echt financiële bijdrager in dit. We geven de ruimte, je geeft dan zeg maar het natje en het droogje daarbij, stel je beschikbaar. Er zijn hier ook een heleboel sponsors die nog bij hebben gedragen aan toch tot stand brengen van dit hele evenement. De middag zou spectaculair worden geopend door de wethouder. Het plan was om een rondje te maken door het dorp in een lawaaierige sportauto. Dat pakte anders uit. De auto startte namelijk niet. Ik heb mijn rol als wethouder van duurzaamheid ook eer aan gedaan. Want ik ben spectaculair op het plein gekomen zonder 1 druppel benzine te gebruiken in die BRL. Dat is die auto die hier naast ons staat. Het was helaas startte hij niet. Barry Maassen zei dat hij hem vanmorgen nog had geprobeerd. Dus hebben ze mij het plein opgeduwd in die auto. En hebben we toch net iets minder spectaculair kunnen openen. Even later startte de auto wel. Al vroeg op de middag toonden de dames uit Landweert zich tevreden. Ik vind het nou wel een succes. Als je kijkt naar wat voor publiek we nou al gehad hebben en blijft toch aan lopen en mensen zijn toch al nieuwsgierig. Ja, dan hoop ik dat het vanmiddag nog drukker wordt. Ik zelf loop nog wel wat meer met plannen voor volgend jaar. Op zaterdag 19 en zondag 20 mei organiseert het Oorlogsmuseum Liberty Park in Overloon voor het 3e jaar op rij Militreks. Er zijn dan op dit historisch slagveld opnieuw Duitse militaire voertuigen te zien. Militreks is te bezoeken op zaterdag 19 en zondag 20 mei van 10 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Het kinder- en tienerpodium tijdens Venray Muzikaal Totaal wordt op vrijdag 22 juni op de Grote Markt in Venray van 6 tot half 9 gehouden. Kinderen kunnen zich inschrijven voor de categorieën tot en met 12 jaar en van 13 tot en met 15 jaar. Ze mogen zingen, dansen, goochelen, een instrument bespelen of met iets anders het publiek vermaken. Inschrijven kan onder meer via de site van Venray Muzikaal Totaal. In de Lindenhof in Wansum loopt tot en met 30 juni een tentoonstelling van kunstenares Carmen Lucien uit Merselo. Lucien is gediplomeerd goudsmid en na het behalen van haar diploma is ze zich gaan verdiepen in allerlei andere kunstvormen. Momenteel houdt ze zich bezig met keramiek, brons en mandala tekenen.
Vrijdag 18 mei om 7:30 wordt in Kasteraai een bronzen maquette van haar onthuld. De Nationale Molendagen werden afgelopen weekend ook in Merselo gehouden. Om te laten zien wat er omging en omgaat in een molen, openden molenaars en hun assistenten de deuren van windmolen Nooit Gedacht. Tijdens de molen- en gemalendag waren er veel exemplaren door het land geopend, waaronder de molen in Merselo. Wij zijn zaterdag en zondag geopend van 11 tot een uur of 5. Er zijn voldoende molenaars aanwezig die diverse rondleidingen geven. Ook mensen die gewoon eens even binnen willen lopen. Uiteraard allemaal gratis. Genieten van het weer, van de wind met name, want daar zijn wij natuurlijk wel heel erg blij mee als het wat waait. En we proberen gewoon de dag gezellig te maken voor de bezoekers, ja. Het gebouw in het kerkdorp heeft veel unieks te bieden. Binnen is natuurlijk het authentieke maalwerktuig te zien. Hoe vroeger op originele wijze graan gemalen werd. Dat is binnen te zien. Allemaal hout. Allemaal op wind aangedreven. Geen motor komt erbij bij te pas. En uiteindelijk, ja, op dit moment zijn we aan het malen. Zodat er ook zelfs meel uit onze meelpijp komt. Dat er meel in de zak komt. Dat er productie gemaakt kan worden, zoals het vroeger heette, ja. Het molenaarschap is een echte ambacht. Een opleiding voor deze functie duurt jaren. Een molen bedienen is namelijk een secuur proces. Op de eerste plaats moeten wij de wieken op de wind zetten. Dus we moeten zorgen dat de wieken de wind vangen. Vervolgens binnen in de molen zorgen de wieken er dan voor dat de radaren of wielen en kammen en staven in elkaar gaan draaien. Die uiteindelijk de molensteen in werking zetten. Er liggen er 2 molenstenen op elkaar. Eén molensteen, de bovenste molensteen, die draait rond. En de onderste molensteen ligt stil. Daartussen wordt graan gevoerd, zullen we zo maar zeggen. En tussen die molenstenen wordt dat graan tot meel vermalen, wat we uiteindelijk hier beneden bij de meelpijp terugvinden. De molenaars en hun leerlingen lieten de molen zien, maar hadden meer in petto. Ons grootste goed is natuurlijk toch die molen, die authentieke molen die al jaren hier op deze plek in Merselo staat, een 145-tal jaren. Dat is het grootste wat hier te zien is. Verhalen rondom de molen. We zijn met de molenaars, wij vertellen ook de verhalen van vroeger van de molen. Dat vinden mensen vaak ook heel erg leuk om te horen van hoe zat het nou vroeger in elkaar? Hoe hard hebben die molenaars moeten werken? En verder wat rondkijken. Voor de kinderen hebben we allemaal een hartstikke leuk windmolentje. Kunnen ze meenemen als bezoeker aan de Nationale Molendag. Neem nog een lekker kopje koffie is erbij, een pannenkoekje erbij. Ja, en dus gewoon eventjes genieten hier. Bedankt voor het kijken naar Pelemaas TV. Kijk ook aanstaande donderdag vanaf 7 uur weer naar een nieuwe uitzending van Sportlicht. En ook aanstaande zaterdag weer naar een gewone uitzending van Pelemaas TV.